Beste kijkers, welkom bij een andere aflevering van Gezond en Fit. En we zijn intussen beland bij aflevering nummer 16. En vandaag gaan we praten over cortisol, dat is een vethormoon. En het verband daarmee met krachttraining. We hebben vandaag wederom Werner in ons midden. En Werner die zal dus in details treden over cortisol en wat dat precies is. Alvorens we verder gaan moeten we natuurlijk een woord van dank uitbrengen aan onze sponsoren die dit mogelijk hebben gemaakt. The Legend, Cabra en Gears, de Multibox en Kianza. We gaan even naar een break en we zijn zo bij u terug. We zijn terug en zoals ik voor de break had aangegeven, gaan we het vandaag hebben over een vethormoon genaamd cortisol en ook nog krachttraining, hoe die twee in verhouding met elkaar werken. Werner, welkom in ons midden. Thank you. Vandaag gaan we praten over cortisol. Wat kan je ons daarover vertellen, de mensen daar thuis? We gaan beginnen bij de aanmaak van de hormoon. De aanmaak van de hormoon cortisol wordt geproduceerd door onze bijnieren. Ja. We hebben onze nieren, links en rechts. En we hebben dus boven de nieren hebben we net een kapvormig, zeg maar een dakje die boven onze nieren hangt. Dat zijn dus de bijnieren. En de bijnieren hebben een belangrijke rol in het produceren van hormonen, omdat de bijnieren 5 hormonen produceren. Je hebt een buitenkapsel. Ja. En met de buitenkapsel heb je, ik ga een beetje moeilijke dingen zeggen, maar straks gaan we het helemaal... Ja, we zullen het in beeld brengen. Ja, toch? We hebben dus de buitenkapsel heb je dus de cortisolhormoon, androgene en aldosteron. De androgene die kennen we allemaal, dat is onze sekshormoon. Oh ja. En dan heb je dus de aldosteron, die reguleert eigenlijk onze zout- en waterhuishouding. Dus eigenlijk onze bloeddruk. Ja. En cortisol, die reguleert eigenlijk onze vetinname. Dus onze vetten, onze cholesterol. Weet je toch, je hebt goede en slechte cholesterol. En dan heb je dus in het midden, dus je hebt de buitenkapsel en in het midden heb je dus 2 andere hormonen. De bekende adrenaline. Ja. En nog één is eigenlijk de hormonen die onze testosteron omhoog brengen. Het verband met krachttraining, de cortisolhormoon, is dat in principe elke inspanning van ons lichaam, en dan praat ik over fysieke inspanning, maar tevens mentale inspanning, dus stress, studeren, dus je hersenen gebruiken, is ook een inspanning. Dus bij any inspanning van ons lichaam gaat onze cortisol omhoog. Nee, sorry, laat me het goed zeggen. Gaat onze adrenaline omhoog. Ja. Je weet toch eigenlijk, adrenaline is, ik ga niet te veel over hebben, want het is, nu praten we over cortisol, maar any inspanning dat we plegen, veroorzaakt dat onze adrenaline omhoog gaat. Onze adrenaline is een soort gevechtshormoon, noemen we het. Het is hoe noem je dat? Maakt dat je agressief? Nee. Je adrenaline is eigenlijk je overlevingshormoon. Dus als ik je laat schrikken, dan voel je wat toch? Ja. Je bent geschrokken, je arm gaat verkeerd. Ja, en dan gaat je adrenaline omhoog. Als je traint en je bent een beetje je weet een beetje hype en dan gaat je adrenaline omhoog. Maar ook mensen die studeren, mensen die hun hersenen veel gebruiken, je adrenaline gaat automatisch omhoog. Ja. Dat betekent dat eigenlijk in deze tijd waar we nu in leven, mensen die 2 banen hebben, sommige mensen zelf 2 banen en thuis nog ook zelf wat doen aan studie, omdat we allemaal dingen zullen bereiken in ons leven. Ja. Dat betekent dat we veel meer stress zetten op ons lichaam. En dat betekent dat onze cortisolhormoon automatisch, want net wat ik zei, die cortisol is je buitenkapsel en in het midden heb je die adrenaline. Dus wanneer die adrenaline een boost krijgt,
dan automatisch boost hij die andere drie daarboven. Ja. Dus dat betekent dat je cortisol eigenlijk automatisch omhoog is. In onze lifestyle nu tegenwoordig is onze cortisol altijd een beetje hoog. Ja toch? Als je gespannen bent, hè? Yes, oké. Dus dat betekent dat je automatisch minder en veel minder verzadigde vetten moet gebruiken. Dat betekent dat je geen gebakken dingen moet eten. Of echt moet minimaliseren. Die cheat days waar we het over hadden, toch? Dat je een cheat day 1 keer in de week maar hebt. Kijk, als je nog moet afvallen en zo, dan natuurlijk bestaat er geen cheat day voorlopig. Totdat je op een gezond gewicht bent. Maar ook wanneer je op een gezond gewicht bent en je bent lekker fit, gezond en fit, dan nog moet je erop letten. Want natuurlijk, om gezond en fit te zijn, gaan we in de gym. Ja, klopt. En in de gym doen we krachttraining. En dat is ook weer fysieke inspanning. Dus als ik zo naar je luister, die vethormoon, ik denk dat we toch op een van die basisdingen terugkomen. En dat is rust. Als je dus te veel bezig bent, je hebt een drukke dag, je hebt 2 banen. Dat wil zeggen, je rust niet voldoende, waardoor die cortisol ook dus heel hoog blijft. Ja, het dus blijft. Om omlaag te krijgen dat je niet veel vet gaat produceren. Is die 70%. Ja, ga je dus toch meer wat rust moeten inlassen. Yes. En natuurlijk, omdat we dat druk leven hebben, en mensen zeggen van boy, ik haal die 8 uren niet. Weet je, ik slaap maar 5 uur, 2 dagen 5 uur, 3 dagen 6 uur en 1 dag 7 uur of 8 uur. Dat betekent dat jij, kijk, de berekeningen zijn allemaal gemaakt natuurlijk door bepaalde instanties in de wereld, toch? De WHO heeft bepaalde voedingstabellen ontworpen. En ze hebben eigenlijk onze leidraten gegeven. Natuurlijk in Europa heb je wat andere standaarden. Maar het zijn om en bij allemaal hetzelfde. Het is 25% verzadigde vetten per dag en 40% onverzadigde. Oké, maar dat betekent dus als je aan krachttraining doet, erbij in je drukleven ook nog, dat betekent dat je van die 25 het sowieso minder dan de helft moet gaan eten per dag. Je onverzadigde kan natuurlijk altijd wat meer, maar het moet natuurlijk wel in balans zijn, dus je moet ook niet 3 advocaten per dag eten, snap je toch? Maar het moet een balans zijn, maar sowieso moet je verzadigde vetten moet je echt drastisch verminderen. Want hoe je het keert of draait, als je er langer mee doorgaat, dat betekent dat je hoog cholesterol gaat krijgen. En dat gaat gepaard met een heleboel andere kwalen, toch? Ja, oké. Krachttraining. We hebben gesproken over krachttraining in verband met die cortisol. In hoeverre is krachttraining heel goed daarvoor en hoeveel vet verbrand je ten opzichte van als je zou gaan cardio? Hoe effectief is krachttraining op vetverbranding? Nu praat je over vetverbranding. Ja. Cortisol is sowieso eigenlijk niet een, zeg maar, cortisol is een vethormoon. Maar dat wil niet zeggen dat je, als je hoge cholesterol hebt, dat je vet bent, dus dat je dik bent. Klopt, ja. Nee toch, je hebt ook magere mensen toch, die hoog cholesterol hebben. Dus dat heeft er niet niks ermee te maken. Dat zullen we een andere keer een beetje dieper op ingaan. Maar het is onze vethormoon, dus het is onze vetregulatie in ons lichaam. Vetregulatie, dus dat zorgt niet voor aanmaak van meer vet? Nee. Maar wel voor cholesterol dus? Ja. Oké, als ik zo naar je luister, ik heb die vraag gesteld. Ik denk dat veel mensen ook daarmee zitten. Wat is het verschil tussen die twee dus? Vet en cholesterol? Fysieke vet, zo noem ik dat. Fysieke vet is vet die op onze spieren liggen. En overal in ons lichaam. Dat noemen we natuurlijk de visceraal vet, toch? Dus je orgaanvet is in principe je visceraal vet. Maar het wordt natuurlijk totaal berekend. Dus je vet om je organen en op je spieren. Want net als je een kip bezig bent schoon te maken, dan zie je toch nog wit. Ja, toch? En dat halen we meestal weg, toch? Precies zo ziet ons lichaam van binnen ook eruit. En dat met wat je zegt, toch? Je vethormoon reguleert je cholesterol. Je hebt goede cholesterol, slechte cholesterol. En die cholesterol zijn in je bloed. En de regulatie daarvan is dus die balans tussen onverzadigd en verzadigd. En natuurlijk daarvoor ga je naar een nutritionist of naar een professional om de berekeningen voor je te doen. Natuurlijk mag je het zelf doen.
Ik zeg wel altijd tegen mensen hoor, van kijk, waarom zou je een zo'n lange studie gaan doen terwijl je naar een professional kan? Kijk, Klopt, ja. waarschijnlijk over, ik weet niet, 20 of 30 afleveringen komen we wel op dat punt waar ik het. Want we gaan steeds dieper op in op onderwerpen toch? Ja, klopt. Dus dat betekent dat uiteindelijk wordt toch zoveel informatie weggegeven dat je waarschijnlijk niet eens naar een nutritionist hoeft. Ja. Want je krijgt het gratis. Oké, wat nog een beetje onduidelijk is wat ik toch zou willen weten. Kan een hoge cholesterol leiden dat je vetophoping gaat hebben? Ja en nee. Kijk, je cholesterol is natuurlijk de aanmaak van je vetten. Ja. Ja toch? Hij reguleert je vetten. Maar het aankomen over toch, Ja. is de opslag van vetten door te veel inname van bepaalde voedingsstoffen. Klopt. Ja. Dus, net wat ik zeg, ja en nee. Want een grote inname of een grote hoeveelheid inname van bepaalde voedingsstoffen zorgt voor een hogere calorieën-intake. Ja. Dat je lichaam dan uiteindelijk niet kan verbranden en zichzelf gaat opstapelen als vet. Dus het heeft wel een verband. Maar niet dat ik zeg van dat je speciaal daardoor, dat je, als je niet maar vettig eet, dat je dik wordt. Nee, dat niet. Heb je nog wat info aan dit gedeelte toe te voegen van vethormoon? Ja, voor de vrouwen is dit zeg maar een cruciaal een cruciaal hormoon. Waarom? Omdat vrouwen hebben hun cyclus. Hè. Oh ja. Ze hebben een maandelijkse cyclus en in de eerste week voor hun ovulatie is hun cortisolhormoon extra hoog in aanmaak. Ja. Omdat eigenlijk het lichaam zich voorbereidt om een kind te baren. Oh ja. Ja. Dus hun vethormoon is dan. Natuurlijk zijn er meerdere processen, zullen we een keer nog ook over hebben. Maar belangrijk is dat ze in die week hebben ze hele hoge cravings naar zoetigheid. Ja. Ja, ja, ja. Maar daar gaan we een andere keer op in hoor, want anders ik wil gaan langer. Maar dus antwoord op je vraag is, het heeft een verband, maar het is niet per se dus dat je door te veel vet eten dus dik wordt. Dat is eigenlijk, is het een fabeltje. Wow, mensen praten zo van, je moet niet te veel vet eten, dan zul je vat doen. Ja, ja, nee, ja. maar dat is niet zo. Het is de inname qua de aantal calorieën bij elkaar die dan je niet hebt verbrand, die overblijfsel van, dat maakt je dik. Maar dus niet te veel inname van verzadigde vetten. Oké, dus als ik zo naar je luister, je vethormoon, dat zorgt dus alleen voor regulering. Dat maakt je dus niet dik of zo. Dus Nee. je levensstijl gaat daarvoor zorgen. Ja, je leefstijl, ja, klopt, Ja, helemaal. We hebben het gehad over krachttraining vandaag en cortisol, uw vethormoon. En ja, natuurlijk, als er vragen zijn, kunt u die altijd naar ons sturen en dan kunnen we een andere aflevering hieraan toewijden. We gaan even naar een break en dan zijn we terug met enkele workouts die u dus ook zelf thuis kunt gaan proberen. Tot zo. Oké, vandaag pakken we de schouders aan. Rachel is er weer om onze oefeningen voor te doen. We beginnen met een side letter raise. Heel simpel. Ja. En terug. Terug. Wat ik bijna nooit bij vermeld, je mag een paar reps doen hoor. Is dat natuurlijk het heel belangrijk is je ademhaling. Dat zodra je kracht uitoefent, dus je daar moet uitblazen. Dus in dit geval is het dat ze, als ze dus het gewicht naar boven brengt, dus moet uitblazen. Inademen wanneer die terug gaat, uitblazen wanneer die omhoog gaat. Ja, oké, we gaan een klein extra tintje aangeven. Wanneer je hem, nee, ik mag hem vasthouden. Wanneer je hem naar hier draait, dan mag je doen alsof je een karaf hebt en even moet schenken in een glas. Met beide dus. Ja, even proberen. Up en yes. En dan weer terug. Hoeft niet te lang daar te blijven hoor. Up en terug. Ietsje hoger. Up. Zo zie je dat een klein gewicht heel veel kan uitmaken voor bepaalde oefeningen. Dus het is niet nodig om heel zwaar te gaan voor bepaalde oefeningen. Sowieso voor de schouders niet, want dit is een isolatieoefening. Je gebruikt dus echt de schouderspieren om het gewicht daar boven te brengen. Ja, oké, mag stoppen. Oké, wat we gaan doen, nog een extra.
is een side lateral release helemaal naar boven. Maar je moet hem nog wel hier hebben, zodat als je hier bent, pak je andere. Ja, en je hoeft niet helemaal te sluiten, gewoon naar hier, zodat je voelt dat die achterste spier, dus je mag even draaien. Nee, dus met je gezicht naar daar. En je haar even recht doen. Ja, oké. Ja, omhoog. Op. En nee, dat wel zo houden. Zo. En dan gewoon tot hier. Dan voel je dat je deze spier dus ook activeert. Ja, en terug. Op. En omhoog. Op. Yes. Probeer hem echt wel zo te houden. Yes, zo. Je moet hem zelf zo brengen. Zo. En zo. Ja, oké. Nog een keer. Ja. En op. Nee, dus zo. Dus hierboven moet je hem zo houden. Zo. Ja? Oké. Nog een keer. Op. En ja. En natuurlijk is dat dus ook deels de schouderkop die je aanpakt. En natuurlijk de trapeziumspier. Dat maakt natuurlijk de vorm mooi van je algehele schouder. Ja, je mag even omkeren. Heel veel vrouwen vinden deze spier een lelijke spier. Maar deze spier maakt eigenlijk de vorm van je bovenste gedeelte. Dus als je hier plat zou zijn en alleen maar een ronde kopje zou hebben, dat zou ook geen gezicht zijn, toch? Dus daarom pakken we al die spieren aan. Ja, oké, we gaan naar de tweede oefening. Je mag je dumbbells bij elkaar zetten. Upright row. Upright row. Oké, we doen dus upright row. Ja, dit is een welbekende. De vrouwen kennen deze wel, meestal wel. Ze doen het volgens mij ook niet zo graag. Toch? Maar alleen maar benen, maar dit keer leren we dat je schouderspieren heel belangrijk zijn voor je uiterlijk van boven. Want uiteindelijk kan je geen dunne armpjes hebben en schouders en zulke joekels van benen, toch? Ja, nog een set? Oké. Hier werkt dus ook de schouderkop werkt mee. De middenste schouderkop en de voorschouderkop die werkt dus ook deels mee. Nog een keer. Oké, wat we gaan doen, laat hem even hangen. Oké, we gaan ervoor zorgen dat deze spier niet te veel werk doet. Dus wat je gaat doen, alvorens je de oefening gaat doen, brengen we even met elkaar. Ga je dus je schouderbladen, mag je even van de zijkant weer. Maar je schouderbladen druk je tegen elkaar aan, dus zo. Nee. Je gaat dit voor me doen. Dus je drukt je schouderbladen tegen elkaar aan. Ja, borst naar voren. Ja, en dan doe je hem. Dat betekent dat je de werking van de trapeziumspier minimaliseer je. Maar natuurlijk hoeft dat niet. Als je zegt van nee, ik wil mijn trapezium ook voelen, dan mag je hem gewoon normaal doen en dus die schouderbladen op zijn normale stand. Ja, oké. En dan gaan we naar de volgende oefening. Oké, we doen een front raise. We gaan We gaan een Arnold press. Dus een staande Arnold press. Je gaat natuurlijk ook zitten voor deze oefening, maar we staan vandaag. Oké, breng hem naar hier. Oké, wat je gaat doen, je gaat hem duwen naar boven. Helemaal boven je hoofd en sluiten. Wanneer je terugkomt, blijf je op 90 graden die armen. En dan draai je hem helemaal zodat je hem even sluit hier. En dan weer terug. En press omhoog. Op, even die draai. Helemaal. Ja. En weer omhoog. Sluiten. Dit is dus de Arnold press. Het heet de Arnold press omdat Arnold Schwarzenegger die heeft dat gemaakt. Hij heeft het ontworpen. Ja. Oké, hier werken dus de kop van de schouder werkt dus bij de twist. Dus bij deze beweging, ja. Bij deze beweging werkt dus de voorkop. Ze zal het nu ook denk ik voelen. En bij het opduwen werkt dus de hele schouderkop. Yes, oké, dat was hem. I'll be back. Beste kijkers, we hebben het gehad voor wat betreft aflevering nummer 16 van Gezond en Fit. We hebben gesproken over cortisol, vethormoon en nu weet u ook wat meer daarvan. In de komende afleveringen zullen we ook praten over andere hormonen, maar daar hoort u dus meer over. Voordat we afsluiten moeten we natuurlijk onze sponsoren nogmaals dank zeggen. The legend
camera en gears die ons elke keer weer zo perfect in beeld laat verschijnen. En de multibox en ook nog Kiansa. Ik bedank u mede namens het heel gezond en fit team voor het kijken naar deze aflevering. Ik groet en zeg, hou hem gezond En fit. Tot de volgende aflevering.